Tonen, dat is ons beroep. Want in die tonen, dat weet je, daar zit... We willen een dikke tijd hebben, maar wel elke keer eigenlijk maar een thema. Want anders krijgen we wel wat kopiëren en dat willen we eigenlijk net. We willen een beetje uitdagingen. Dat voor de mensen ik leuk is om te zien. En ja, vandaar dit hier stoom. Het stoomgemaal bestaat 100 jaar volgend jaar. Deze komt onder in de Rentewaai bij Norg. En daar heeft er mooi die man optocht. En dan is het wel moeilijk om zo'n ding te helden. Dat zit ik er direct bij, want hij biedt iets groter dan verwachten. Ja, want hoe groot is hij? Hij is wel maar bijna 30 meter. En hij is ongeveer 4 meter hoog. En breder dan 3 meter. Dus, en volgens mij de originele die riet ik nog. Dat is, Wist ik waar? ergens in Overijssel volgens mij. Ja, het is de Star-trein is het. Wij willen spullen een beetje opfrissen. Die moet aan de kant staan. De vissersman. Ik heb een beetje een kleurmaatje. Oké, deze ben al van vorige editie, zeg. Deze ben nog ding van vorig jaar, ja. Want hoeveelste keer is het nou? Dickens Festival Lemmer? Het is nou de derde keer? Volgens mij wel, de derde keer al. Ja. En hij hem er altijd bij wist? Ja. Als deftige dame rennen. En toen 2 jaar als dame van plezier, dus ja. Oh, dat is een grote cheerstelling. Ja, en nu ben ik viswier. Heren, wat is dit? Dit is een Vapor Medicani. Dat betekent dat het een stoombierbrouwerij is. Wat een mooi ding, jongens. Ja, dit is zeker een mooi ding. Een heel mooi ding. Zeker. Hoe ben je hem hier ongekomen? Ja, die hebben ze voor je aangekocht. En hij is helemaal in lietse dingetjes is hierheen gebracht. En dat lijkt helemaal vol hier met materiaal. En wij hebben Of komt dit van Marktplaats, dit ding? Dat weet ik net. Ik weet net dat hij van Marktplaats komt. Dat hoor ik net te zeggen. Wij hebben hem in 2 hele maand ben we nou bezig om iemand aan te zetten. Zo lang al? Ja, zo lang al. Maar het is leuk om te werken, of niet? Ja, uitdaging. Vooral omdat er ik een hele soort tekening van win. Gelukkig hebben we de foto's nog. Daar hebben we het wat van oud, jongen. Wat? We zijn verkeerd. We zijn het is de 3e keer, maar het is de 4e keer. De 4e keer. En dit is de 4e keer. En wanneer is het? Wat zei 14 en 15 december. Een heel soort willen der. Dankjewel. Zal wel lukken.